Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met een bericht over een video met valse informatie. Er gaat een video rond op sociale media waarin onder meer mijn persoon een rol speelt. Maar het is allemaal vals gedaan. Het is AI. Het is dus niet waar. Kijk naar een fragment. Breaking news. The well-known politician and public figure of Curaçao, Ana Maria Pauletta, presents a revolutionary automatic investment platform for the residents of our island. While traditional banks continue to offer minimal interest rates and charge high fees, hundreds of Curaçao residents are already receiving stable income every day. U ziet hier een bewerking van een programma van Extra Journaal. Ik zeg dingen in het Engels die ik nooit gezegd heb en nooit zal zeggen. En het maakt onderdeel van een video waarbij meerdere personen aan het woord worden gelaten. Maar het is zeer schadelijk omdat daarmee de indruk wordt gewekt dat ik die dingen daadwerkelijk gezegd heb. Het is dus fake nieuws en het is ook nog kwaadaardig. Extra benadrukt dat het op geen enkele manier hiermee akkoord kan gaan en vindt het zeer kwalijk dat op deze wijze beelden van de Extra worden misbruikt. Man raakt zwaar gewond bij schietpartij. De politie onderzoekt een schietpartij die gisteravond plaatsvond in de wijk Kent U zelf. Uit eerste onderzoek blijkt dat de man is beschoten en gewond is geraakt in zijn nek. Hij moest met spoed naar het ziekenhuis worden gebracht. De schietpartij vond plaats in de Kaya Biergiet waar de man in zijn auto zat en werd beschoten vanuit een kleine blauwe personenwagen die voorbij kwam rijden. Valse rijbewijzen in omloop. De politie arresteert opnieuw een persoon in verband met vervalste documenten en rijbewijzen. Dat gebeurde afgelopen dinsdag. Een 50-jarige man werd aangehouden omdat hij met een vervalst rijbewijs rondreed. En de politie benadrukt dat ze daar meer mensen van hebben aangehouden. Onder meer werd een man aangehouden die in 2019 een vals rijbewijs had aangeschaft voor maar 150 gulden. En vervolgens dit gebruikte alsof het authentiek was. In de komende maanden zal het Openbaar Ministerie meer zaken voor de rechter brengen die te maken hebben met vervalste rijbewijzen. En daarvoor kunnen mensen een taakstraf krijgen of een geldboete, maar ook gevangenisstraf. Vakbonden willen meepraten in nationale dialoog. Secretaris-generaal van het CGTC, George Hernandez, heeft laten weten in een interview aan Extra dat de overkoepelend orgaan van vakbonden wil meepraten met de regering over de aanpassing van de pensioenen. Daar was deze week een nationale dialoog over, de eerste, er volgen er nog meer. En de vakbonden willen een plaats aan de tafel omdat zij op die manier de belangen van hun leden zo goed mogelijk kunnen vertegenwoordigen. Eerder had al de overkoepelende organisatie SSK, de overkoepelende organisatie van vakbonden, laten mee te willen praten met de ministers hierover. IPCO van start. Het is weer zover. In Den Haag is het Interparlementair Koninkrijksoverleg van start. Dat is begonnen vandaag en wordt gehouden op vrijdag, zaterdag en maandag. En het wordt afgesloten met een speciaal bezoek aan de koning en de koningin. In ieder geval is er op donderdag al een tripartiet overleg geweest in Den Haag met delegaties van de parlementen van Aruba en Sint Maarten. En de komende dagen wordt er dus in Nederland gesproken met een delegatie ook van het Nederlandse parlement. En daarbij staan onder meer de geopolitieke verhoudingen natuurlijk op de agenda en een discussie over de vergrijzing van de gemeenschappen. Ook asfalt bij Caya San Juan is niet goed gelegd. We hadden eerder deze week al een bericht over een deel van de Nijlweg waar asfalt was gelegd, maar het is niet goed gegaan. Dus die asfalt moest er weer weg worden gehaald en nieuwe worden gelegd. Dat blijkt nu ook het geval bij een deel van de Caya San Juan. In een gesprek met minister Cooper liet hij aan de Extra weten dat de wegen opnieuw geasfalteerd moeten worden, in ieder geval een deel daarvan, en dat de kosten daarvoor op de betrokken aannemers worden verhaald. Overleg over Afrikaanse varkenspest, dat heeft de minister van Gezondheid, Milieu en Natuur, Javier Silvania, laten weten. Die heeft officieel startsein gegeven voor een pilotproject om de introductie van dierziekten op ons eiland te voorkomen.
Dit vond plaats bij de veterinaire dienst. Het project richt zich op zeer besmettelijke dierziekten die elders voorkomen en mogelijk naar Curaçao kunnen worden gebracht, met name de Afrikaanse varkenspest. Deze ziekte veroorzaakt aanzienlijke schade bij varkenshouders in Europa, Azië, Afrika, maar ook in de regio, waaronder Haiti en de Dominicaanse Republiek. En het ministerie begint een pilotproject om te voorkomen dat dergelijke ziektes ook op Curaçao kunnen komen. Bij dit start van het pilotproject waren deskundigen uit Colombia, Costa Rica, Chili en Guyana aanwezig. En even naar een break, zijn zo bij u terug met meer nieuws. Banco di Caribe presenteert met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp. Ontworpen met uw gemak in gedachten. Download de app vandaag nog in de App Store of via Google Play. Het nieuwe app-icoon is te herkennen aan de oranje kleur met het Banco di Caribe logo in het wit. Voor meer informatie over registratie kunt u terecht op www.bancodicaribe.com of op de Facebookpagina van Banco di Caribe voor een duidelijke stap-voor-stap instructie. Klanten kunnen ook bellen naar 432 3555 voor ondersteuning of langskomen bij een van de Banco di Caribe-vestigingen. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Jessica Lee Collins is weer terecht. Dat is de Amerikaanse cruise-toeriste die vorige week woensdag op Bonaire uitstapte en niet terugkeerde. Ze is een week spoorloos geweest, maar nu is ze zich weer gemeld. Tenminste, ze werd gecontroleerd door de afdeling Vreemdelingentoezicht vanwege haar niet gedocumenteerde verblijf op Bonaire. En de vrouw die is een van de slachtoffers van Jeffrey Epstein. Tenminste, ze heeft een boek geschreven over de true story of Jeffrey Epstein's victims. En Epstein is een veroordeelde zedendelinquent die in 2019 zelfmoord pleegde, maar waar nog steeds veel over gesproken wordt in Amerika. Het was een miljardair met hooggeplaatste vrienden zoals Donald Trump. De vrouw wilde op Bonaire blijven, ze zou ook niet terug naar Amerika willen. Maar het belangrijkste, na een week is duidelijk dat ze gezond en wel is en weer in zicht van de autoriteiten. Minister van Financiën van Sint Maarten, Marinka Gums, laat weten dat het volledig onjuist is wat wordt beweerd in een krant hier op Curaçao over de voordracht van Gairo Bloem voor de functie van de voorzitter van de Raad van Commissarissen van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Volgens haar is het onjuist dat er binnen de ministervergadering aan haar is gevraagd om die beslissing in te trekken. Dat is niet gebeurd en ze kan ook niet begrijpen hoe het komt dat dat wel geschreven wordt. De benoeming of de voordracht van Gairo Bloem, advocaat Gairo Bloem, voor de functie is omstreden, maar zou eerst nog door ook Curaçao moeten worden bevestigd. Een screeningsprocedure moet plaats worden gevonden. En het is opvallend omdat het geen voordracht was vanuit de centrale bank, maar door de minister zelf ter tafel werd gebracht. Niettemin zegt zij, er is geen druk op haar uitgeoefend om het in te trekken en daar is ook geen sprake van. Stijging van economie Bonaire. De economie van Bonaire groeide in 2023 met 6,3%. Vooral de bouw, energie en de horeca droegen hier aan bij. Op Sint-Eustatius daalde de economie licht met 0,5%. Op Saba kromp de economie met 1,6%.
Opvallend is dat de groei van Bonaire vooral komt door de vele bouwprojecten. Dat heeft gezorgd voor meer dan 20% aan groei van de economie. En dat komt doordat er gewoon veel gebouwd wordt op het eiland. Geslaagde expeditie CCS, we hadden al eerder deze week aandacht voor de speciale expeditie van de CCS, de organisatie die jaarlijks een wetenschappelijke expeditie uitvoert en dan kijkt hoe het onder meer met de dolfijnen en de walvissen in onze wateren gaat. Het was het derde jaar op rij dat deze expeditie is uitgevoerd en dat is een groot succes geweest. Tijdens de expeditie zijn er meerdere ontmoetingen geweest met groepen van honderden dolfijnen, waarbij voortplantingsgedrag, drachtige vrouwtjes en pasgeboren kalveren zijn waargenomen. Speciale gast op een van deze dagen was de minister van Gezondheid, Milieu en Natuur, Javier Silvania. En dan naar internationaal nieuws. De president van Nicaragua, Daniel Ortega, zegt dat Amerika de olie van Venezuela wil stelen met maritieme inzet. Dat is volgens hem het doel van de marineschepen van Amerika in het Caribisch gebied. Volgens Ortega zette Donald Trump de marineschepen in, zogenaamd om drugsmokkel te bestrijden. Maar het is vooral bedoeld om het land met een van de grootste oliereserves ter wereld, Venezuela, aan te pakken. Want dat is waar de Noord-Amerikaanse machthebbers, het Noord-Amerikaanse kapitaal naar op zoek zijn, zich de Venezolaanse olie toe-eigenen. En Ortega is al jarenlang een van de bevriende politici van Maduro, de president van Venezuela. Hij is ook al lang aan de macht, Daniel Ortega, maar de 79-jarige ex-guerrilla-strijder is nu in slechte gezondheid, zo melden internationale persbureaus. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er na het weekend weer en ik hoop u ook het beste. Tot ziens. Dag.